Antoinette, hoe kijk jij? Want ik heb jou nog niet gehoord. Niet dat we iedereen moeten horen de afgelopen weken als het om MeToo gaat. Ja, nou heb jij even. Want ik heb er best wel een mening over. Van, jij zegt net ook van je wordt doodgegooid met die verhalen. En ik had echt wel moeite gisteren bij een paar vrouwen bij jou aan tafel. Die zeiden van ik word zo moe van al die MeToo-verhalen. Dat vond ik best wel ver gaan eigenlijk. Ik vind dat heel moeilijk. En ik snap wel wat er nu wordt gezegd van alles wordt op één hoop gegooid. Hè? Ik bedoel, ik vind een mislukte flirt of iemand die je nafluit op straat of iemand die even in je décolleté gluurt, vind ik totaal geen MeToo-verhaal. Maar aanranding en verkrachting wel degelijk. Mm. En waar het volgens mij in zit, en dat zei Wilma direct gisteren bij jou aan tafel ook, is het verschil in macht als dat speelt. En ik denk ook het verschil in kracht. Ik heb zelf in alle gradaties van MeToo wat meegemaakt. Ik ben aangerand door een man die sterker, groter was dan ik. Dus ik kon niks doen. Daar heb ik wel aangifte bij de politie gedaan. Uiteindelijk niet zoveel uitgekomen, maar wel gelijk aangifte gedaan. Maar ik heb ook meegemaakt dat ik studeerde aan Erasmus Universiteit. Er was een journalistiek practicum daar. En werd gegeven door twee vooraanstaande journalisten van Vrij Nederland. Nou, ik vond het fantastisch, want ik wilde heel graag journalistiek in. En na afloop van zo'n college vraagt een van die twee aan mij van heb je zin om met me mee naar huis te gaan? Dus ik zei, nou ja, waarom? En toen zei hij, ja, dan kunnen we over het vak praten. En toen zei ik van, ja, dat kan toch ook hier? En toen zei hij van, ja, maar ik wil ook met je naar bed. En dan, ja, dan kan ik misschien wat voor je betekenen. Mm-hmm. En wat ik me nog echt goed, want ik denk dat hierdoor natuurlijk ook over de MeToo naar. Wat ik me nog heel goed herinner, is het gevoel van teleurstelling. En het was eigenlijk teleurstelling in mezelf. Omdat ik toch even had gedacht dat hij speciale aandacht voor me had, omdat hij me goed vond of een talent in me zag. En het ging dus gewoon weer over neuken, weet je wel. Mm. Dat vond ik eigenlijk zo'n enorme bummer. En ik vond dat ook moeilijk, want ik dacht ook van dit is helemaal verkeerd. Want ik dacht toen ook wel van, goh, als ik dat niet doe of als ik niet meega, dan heb ik daar dadelijk last van. Dan gaat hij me dwars zitten, weet je wel. Dus dat zijn volgens mij de dingen waar het verkeerd gaat. Ik heb het ook een keer meegemaakt. Dat vond ik dan zelf eerder een hilarisch verhaal dan dat ik als journalist een echt grote Hollywoodster ging interviewen. En dat sluit wel aan op jij zegt van Smaat, ja, ik zou anders misschien zo zijn naam genoemd hebben. Maar toen ik vanmorgen dat stuk van Jelle zag, dacht ik, ja, hij kan me natuurlijk onwijs zoeën, want die man is multimiljonair. Ik noem zijn naam niet.